De 21 band van het Jachtbeken nemen jou het in stiel afscheer van Hardenskwalle. Maar een boord worden ze in Jennewaard om wal gebracht. Daarna is er een verrassing. Maar een limousine worden ze naar Skwalle rijden. Ja, want we wisten van niks. Alleen een paar ouders wisten wat, maar wij niet. Wat vond je er nou van? Superleuk. Het is hartstikke leuk om in een limousine te zitten. Het verdrietige gevoel, dat gaat nou een beetje voort. Hier terug, tot deze prachtige dag. Alsjeblieft, wat lekkers voor op het feest. Aan de andere kant mag je nog wat uitzoeken te eten. Ook al wordt het afscheer van de Skwalle feestelijk oppakt, de band had er toch ook wel dreig mee. Ik vind het wel leuk, maar ik vind het heel erg jammer dat de Skwalle tegenkomt. Niet leuk. Niet zo heel erg leuk. Waarom nou? Want volgend jaar moeten we allemaal naar een andere school. Na 115 jaar moet het Jachtbeken zijn dwaren sluiten, omdat ze net meer aan een warm voldoggen. Op dit stuit zitten er nog maar 21 leerlingen op Skwalle. En dat aantal zou alleen nog maar aannemen. De band moet er nou naar oren Skwalle, niet om jouwing. Nou, daar heb ik wel moeite mee. Ja. We hebben leuke Skwalle, een gezellige Skwalle. Ja, dit wil je eigenlijk net opjouwen, maar ja, het kan net oors. En de Skwalle wat echt lied. Bij Hinterwollen zoer eigenlijk al een paar weken lien begon het al. Dat we zijn van, hey, dit is de laatste musical. Dit weer het laatste kamp heen we. Nou, ben je al bezig met het verwerken ervan. Toch een fusie met de christelijke Skwalle in Gariep, alle jouw leerkrachten een nieuw werkplek vonden.